Omwaarde bien, dakpan van Hoezen, takken op de dik en probleem bij een appartementencomplex op het Jereveen. De storm Kira had op grondplakken van oerles zwargen in de provincie. Op de pier in Overt stiet dus verslagjouwer Hajo Bootsma. Hajo, de storm had dus voor een soort oerles zwargen vanzelfs. Is er al wat te zeggen van hoe grut de skeer-eins is? Het is vooral een heel soort liedse skeer. Hier is een bjemke, daar is een peel. Een dakwikkeliks van de knieënopvang. Dus hij heeft een heel soort liedse dingetjes die het al je wel bij elkaar optellen. En dan zal morgen een keer de balans opmaken worden. Nou, we maken Joert een tocht door de provincie om eens te zien hoe het ervoor stiert. Hier in Twiesel kwamen ze met de schrik vrij. Deze BM voel krek net op het hoes. Ja, een perenpan, maar ja goed, dat hier we nog wel lezen. Ik ben eigenlijk krijg mijn middag aan te hebben van ze is nou wel de wereld uit. Maar en toen gebeurde het. En dus direct foto's nemen, wist nou ik hoe het turen, dat het net te dik op mast. Maar dus daar ben ik eigenlijk mee bezig. We gaan echt mazzel hebben dat het net echt op het hoes vallen is. In Ljout waard van de morgen het werk om de dieken tak vrij te krijgen. De douwe kalmalenen wie voor slijm blokkeert met omvallen BM. De band konden daar toch de squallen net meer bereiken en wie in de eerste uren vrij. Dat is een gevaarlijke situatie. Dus ze zeiden dat er geen band in de buurt komen. Zo hier ik van de andere kant komen de douwe kalmalenen is daar dicht, maar daar net. Dus hier van alle kanten komen kunt. Al wat zwaar mysterie? Ja, storm ik les wetter, zou je zeggen. Maar het wie net echt neder. Voor de band prachtig, maar voor u is het net echt neder. Nee. Op het Jereveen gaat juist er ook niet. Zo'n mensen moesten haar appartement onder Karel Poststraat verlitten. Door de storm wie het daks kon sharen. Ze zijn onderbracht in een hotel. Hoveniers denken dat de skeer onder BM taf valt, maar er valt genoeg op de romje. Terwijl bij de essen, vooral met de essentaksterfte, dat er ook heel veel oud hout uitwaait. Maar ook gewoon bij alle bomen. Dus wat dat betreft is het wel eigenlijk een natuurlijke snoei van de bomen. Maar ja, alle takken die liggen natuurlijk overal op de weg of op terreinen of in de tuinen. Dus ja, dat moet wel weggehaald worden of nagezaagd worden. Ja, we zeggen het in het filmpje. Lietse oerlest, de veertjes naar de eiland, die hier joert nog last van de storm. Varen de boot niet tussen, hè? Ja, de varen wel boten. Het is wel sporadisch. Biggeliks hier, de boot van Holvert naar Ameland. Ik ga zien dat er één krijgt naar het Ameland taggie en dan zit je dat er een afvaart is om 6 uur heen. Sporadisch dus. Monier vallen er ik weer 14 uit in verband met de nog komende storm en ik montejoen. Voor de meeste informatie, de meest actuele informatie, is het handig om toch op de website van Doeksen en Wagenborg te zien. Ja, dat is oer veerboten, maar vrachtschippen die varen al oer de vaarroute boppen de Waardeiland, de van grutte skippen gevaarlijke zuidelijke route. Hoe zit dat correct? Nou, er zijn 2 vaarroutes boven de Waterland. De hast de noordelijke en de hast de zuidelijke. Nou, de zuidelijke route die kennen we wel in verband met de MSC Zoe. Die is daar vrienden hier toen onder de groen rond, toen binnen de wereld om containers in het water vallen, mooi een enorme milieuramp als gevolg. Nou, dat hebben we al hier goed in het geheugen. Ja, en wat gebeurt er nou? Dan hebben we weer een grote storm en in zo'n groot schip kiest we voor die zuidelijke vaarroute. Nou, dat is dan het zere been van onderoren. Dus Borgenmaster Ineke Vergent van Ski Museum. Want die zei hetzelfde eigenlijk. Hebben we een storm, neemt het in het risico om daar langs te gaan. En zij wil nou daarop actie ondernemen. Maar ja, het is eigenlijk een vrije keus van een skipper ontnoten. Want de kustwacht zei van meesten gaan er net langs, varen net langs. Maar een skipper kan altijd nog bepalen om dat zelfs altijd wan. En Ineke van Gent die wil het nou wel graag politiek aantikken. Ja, nou is het stormbaar nog altijd net voorbij en er komt echt nog meer hoor, of net? Ja, dit is eigenlijk wat we nou insteken. Ja, ik is het een beetje onstuimig hier. Het is wat een voorrenner voor de volgende storm die er ons zit te komen. Piet Paulusma, die weet er meer hoor. Morgen staat er een west-zuidwesten storm op het programma. Ik vannacht en dan komt er meer wetter op de kust. En dan gaan we kans op skeer, want ik meer de provincie, zware windsteden en in het watergebied. Misschien wel weer windsteden in Kreft, Alve of Tolve. Het wordt het bloed roeg.